47 coronabesmettingen bij het Zuiderhuis in Ruisterveen. 27 medewerkers en 20 bewoners binnen intussen ziek. En dit is net het enige wenstzorgcentrum in de regio die een soort last had van het virus. Bij ons zorgen. We hebben niet alleen in deze locatie besmettingen. Kwadrantgroep breed hebben we zo'n 90 besmettingen. Waarvan 2/3 van de besmettingen in de verpleeg- en de verzorgingshuizen zit. En 1/3 in de wijkzorg, wijkverpleging of huishoudelijke hulp. En daarnaast hebben we zo'n 100 medewerkers op dit moment die geveld zijn door corona. Waarvan zo'n 75% werkzaam is in onze verpleeg- en verzorgingshuizen. En 50% bij de mensen thuis. Dus het aantal is gewoon erg hoog. Nijens en zijn team krijgen maar moeilijk grip op de verspreiding van het virus. We weten ook niet waar het vandaan komt als we naar deze locatie kijken. De besmettingen zijn verspreid over het huis. Dus het is niet zo dat er op één afdeling specifiek corona is. Het is verspreid in het huis. En dat geeft wel aan hoe lastig dat virus zich ontwikkelt. De omvang van de virusverspreiding is op dit moment zo dat het op dit moment niet doende is om bron- en contactonderzoek te doen en daaruit te herleiden waar het vandaan komt. Kijk, voor ons is het al een aantal weken, zo niet maanden, het geval dat we natuurlijk er bovenop zitten. Maar het meest trieste is het voor onze cliënten, voor familie die nu niet over de vloer kan komen. Maar ook voor onze medewerkers die enorm hard moeten werken. En die ook zien dat de medewerkers uitvallen. Dus die druk op die personele bezetting die neemt enorm toe. We zijn wel blij als we naar deze locatie kijken dat er enorm veel belangstelling is vanuit het dorp Achtkarspelen, de gemeenschap Achtkarspelen, om de mensen hier te steunen, hard onder de riem te steken. We hebben heel veel aanmeldingen vanuit het Rode Kruis van mensen die hier een steentje bij willen dragen. We kijken er heel zorgvuldig naar. Mensen moeten op een goede manier ingezet kunnen worden, verantwoord. Maar je ziet ook wel dat zo'n coronacrisis iets positiefs doet in de samenlevingszin, de betrokkenheid op elkaar. Samen de schouders onder willen zetten. Dat zien we binnen de kwadrantgroep ook, maar binnen alle instellingen in de gezondheidszorg. Ja, de saamhorigheid is groot.